Ik had het nog niet gezien. Ik was zaterdagmiddag hier in de buurt, heb ik even door het raam gekeken. Maar als ik echt hier nou binnen ben, het is wel heel mooi. Ja. De leden van Biljartclub Boetenpost binnen uit de Schroeven met haar nieuwe locatie. Voor hen spelen de club in Herbranda. Maar kwartlien wie de verhuizing naar het sportpark De Zwadde. Joet kon de her voor het eerst spelen worden. Ja, geweldig. Ja, lekker rustig. De biljarts zijn al je naai, met naaie kleden en naaie bonnen. Dus de ballen die erin als een trein. Ja, geweldig. Het gebouw is met een soort help Hyundai dwarsen maken. En dat is een enorm verschil met de oude locatie. Nou ja, dat was een bovenzaaltje waar 3 biljarts stonden. Die staan nou hier. Maar dan moest je af en toe wachten op elkaar om te stoten. En hier kun je vrij spelen. Ruimte genoeg. Joet mocht er weer spelen worden. Want de oranje weekend lei het biljetten stil. Dat er nou weer activiteit is, doch de leden goed. Dus ik even sociaal. Het is sociaal heel belangrijk. Dat merk ik ook wel aan de wat ouderen. Het zijn uitjes voor hen. Je bent wel, Klaas komt hier in een taxibusje, die vindt dat schitterend. En dat soort dingen, dat mag je erin houden.